Oroscopo di Senhor Leo de Hertog, aqui na Aruba. Para quem não conhece Senhor Leo de Hertog. Leo de Hertog, desde a área 77, ela vem a Aruba, voor de Suriname, e ela começou a laborar como gemleraar na colégio. A verdade que é privilégio de conhecer o Sr. Hertog desde Suriname, área 71. Vandaag is er vanwege ik heb een TIA gehad en ik heb zijdelings verlamming van mijn been en mijn arm. Dus hebben de ploegen, Mercurius, mijn oude team, en Arozuur kom ik ontzettend veel hier. Vanwege dat ik jaren in Suriname gewoond heb. Die hebben dat voor mij georganiseerd, dit toernooitje. Leo Anifica Hopi, para Hopi Instância, para Hopi Team. Actualmente, nós temos uma stichting e por meio da stichting aqui, nós temos Hopi material que vai para praticamente toerschool aqui na Aruba. Nós temos containers na de uniforme, passport, tour club aqui na Aruba, praticamente tour voetbal club, uniforme completo. Zij Leo Apercurape. Het gaat niet om geld. Nee, het gaat gewoon omdat we altijd een goed contact gehad hebben met Arozuur, kwam het eigenlijk van Arozuur af, we doen iets. Ja. Nee, het gaat niet om geld te genereren. Nee, dit is de tweede wedstrijd. We hebben al een wedstrijd gehad tussen Teachers en Barcelona. Een plakkaat. Ik hoop dat je ogen nog goed genoeg zijn om te lezen wat erop staat. Erelid van Arozuur en bij deze heel hartelijk bedankt voor alles.